de man van... Die boven de goede kleider met de fiets van de Engelsum. Bij de Witte Huiskip, de rotonde. Ja. Doet ze de Heb ik nog een groeten. weekdag voor jou. Want zij wordt toen net met pensioen. Ja, Ja, kijk. die boodschap. Nou, dat staat toch leuk of Ik niet? denk dat u- En nou ziet geen chauffeur voor de Zonnebloem. Ja. Hallo! Ja, als vrijwilliger heeft hij zich aangemeld. Dus er reden allemaal die dames. Hij is als vrijwilliger van de Zonnebloem. En, die hebben allemaal En ik ben de vrijwilligster van de Zonnebloem. Ik begeleid mensen in de auto. Die hoeven zelf niet te rijden. Ja, joh. Ja, dat is leuk, ja. Hey, maar met hoeveel mensen ziet je op paard vandaag? Ik weet het echt niet, Hoeveel maar auto's zijn er eigenlijk? ik denk wel meer dan 60, 70 auto's. Of ja, ik weet het niet zeker, of niet. Meer, ik denk wel meer. En Ik dat denk is dat ik ze eigenlijk... dan allemaal gezien heb. Want... En dat is zo leuk op het dorp, hè. Gaan ze daar rijden. Ja. Want ja, mensen komen er eigenlijk niet meer, hè. Nee, allemaal Dus- rutjes zoals ze normaal niet kunnen. Ja, dat is echt Dus, zo leuk. ja. Ze genieten er echt van. En jij ziet geen begeleider? Nee, ik Jij ben gaat gewoon lekker gewoon mee? mee. Ik Oké. ga lekker mee. En Ja. kent je elkaar dan allemaal? Ja, Jawel, natuurlijk, want we zien elkaar druk op per jaar. Dus allemaal dezelfde mensen. Ja. Ja, dat is heel leuk. Als er wat Dus te doen is. van de Dit zijn Zonnebloem. eigenlijk uitstapjes waarbij ze dan bepaalde gezichten weer even even dat is bijkletsen. ook. En dat is het 60-jarig bestaan van de Zonnebloem. Eigenlijk 75. 75 jaar. Ja, eigenlijk Van de wel. Maar hele hoog regio eigenlijk. 60 jaar. Ja. Ja. En wat heb je nou hier? Koffie met gebak. Ja? Koffie Dat met hoort erbij, vlaai, hè? kregen we. Nou, een dik oor rijden. Ja. Is er koffie met heerlijk gebak, hè? Kunnen we kiezen wat we willen. Ja. Nou, en dat Dus, is genieten, gewoon heerlijk. Ja, dat nou, is en dan heel gaan de mensen weer allemaal instappen. Allemaal hebben ze Zie vlaggetjes veel van de mensen het Zonnebloem. zo, die Dat dan is normaal superleuk en nergens geweldig. komen en die Ik nou krijg echt een eigenlijk goed gevoel. dus u van rondrijden. Zo als vrijwilliger. Hey, dat t-shirt van nou, dat is wel toepasselijk hè? Want? Ja, echt? Ja, je ziet vrijwillig begeleider bij de Zonnebloem. Ja, klopt. En volgens mij krijg je er ook heel veel voor terug. Of Alles, niet? alles. Heel veel liefde en ja, genegenheid. Prachtig, geweldig. Zeker dat. Ja, echt. Wanneer ziet je dat gaan doen? Nou, zeg maar voor 35 Vandaag. jaar, 33 jaar terug. 33 jaar terug, denk ik ongeveer. Ja, ja. Nee. Ja, zo lang al. Ja, ja. Is er al zo? Maar dat is het heerlijkste werk wat je kunt doen. Als vrijwilliger boete het werk wat je gedaan hebt. Hè. Is dit ja, fantastisch. Wat heb je voor werk gedaan dan? Ja, in het verpleeghuis gewerkt. Ah, kijk. Ja, dus. Ja, Zit erin, hè? Er zit er wat in. het zorgen zit in het bloed. Het zit erin. Dat Mevrouw, klopt. mag ik zeggen dat je er fantastisch uitziet? Dankjewel. Ja. Dankjewel. Je ziet echt uit. Dan vraag haar leeftijd maar. Nou, dankjewel. Ja, voor of ja, het Ja, maar dat compliment. mag niet. Nee, Dat dat mag mag ze- eigenlijk niet, dat hè? mag een dame Nee, niet. Kijk, vraag deze het niet, mevrouw maar- zit er ook. Vraag een dame nooit naar haar leeftijd. Nee. Nee, dat doen we. Maar ik moest het van haar doen. Oh ja. God gaat het zeggen of niet? Ik Of zeg het hoor? niet. Nee, Dan ik kijk, zeg ze het zit niet. het niet. Nee, ik zeg het niet. Mag ze iets zeggen? Ja, zeg maar. 85 jaar. Alsjeblieft. Ja. Mevrouw, wat is uw mooie geheim? dame. Ik heb geen geheim. Nee? Goed leven, Ja? plezier maken in het leven, genieten. Ja? En dan gaat de rest vanzelf. Oké. Tuurlijk, er komen altijd dingen die niet zo leuk zien, maar dan moesten met hem gewoon. Dat compenseert ze dan weer met Tuurlijk. Ja. de dag plukken. en Ja, zo. dat is het ook. Ja. Wat moet je zeggen, mevrouw? Ik zei dat ik 2 jaar ouder ben. 85, hè? 84. Ja, Gees, Ik 70. ik zeg nu op je oor Oude dat ik tante, ben. hè? Maar Nee, maar wel nog lekker on tour, hè? Even lekker op paard. Jazeker. Iedereen mocht er zien zoals ze zien. ja, nou ja. Hè? Dat is het toch. En ik ga nog overal heen, ik kreeg nog overal heen. Dus naar Italië, naar mijn zoon. Zo. Overal heen. Ja. Je hebt een zoon in Italië. Ja. Ja. En dan riet mama op haar 4. Ja. En nog eentje. Ja, in mijn eentje, want mijn man is overleden. Dus ja, ik moet er alleen nog. Hè. En wie is dat in Italië? 1420 kilometer. 2400 kilometer. Nee, 1400 kilometer. 1400. Potverdikkie. Ja, dat is een heel eind. En wie lang doet je erover? Nou, dat 2 dagen. Oké. Ik overnacht in een hotelletje. En dan doe de andere dag nou dan bij het tweede rit. Nou, dan denk ik dat ze wets wie het is om de dag te plukken. Als ze dat soort dingen nog thuis. Tuurlijk, dat is Ja. fijn, dat is hartstikke Oh. fijn. Dat is hartstikke fijn. Ik kijk iedere avond. Oh, dat is mooi. Oh, mevrouw, dat doet me deugd. Ja, ik ook bijna elke dag. Ja, doen we er ook plezier mee?
zeker. Ja. Ik kijk altijd. Nou, dat doen we het voor. Ja. Hey, en dus de volgende halte is Horst. Ja. Op het einde van de rit is het Horst. Zo zijn we rond plus minus, wat zei je Peter? 4 uur. 4 uur door bij Witte Horstreinen. Komen alle auto's door aan. En dat is prachtig met al die vlaggen voor. Hè? Ja. Dat is bij de voetbalclub. Ja, bij de Oké. Ja, daar is weer de En dan gaat je door dan nog een, wat is dat? De mannen tegen de vrouwen voetballen bij Witte Horst. Dat is de voetbalclub namelijk. Dat doen we niet meer. Hè? Ja, ik sta wel iedere week op het voetbalveld met 7 kleinzoons. Eigenlijk nog 6 van Ian woont er in Barcelona. 7 klein zo. Ja, die voetballen allemaal bij Witte Horst. Heerlijk om te kijken, heerlijk. Liefst zou ik zelf mee willen rennen om die goal te Toen maken. zijn we ook een keer geweest met Ongerweeg. Oké. In de kantine. Oh, dat Van Witte kan. Heel Horst. gezellig. Ja, daar hadden ze toen een mevrouw die dat toch allemaal een beetje... Ja. Allemaal vrijwilligerswerk ja. die het allemaal Dat regelt gaat en allemaal zo. om vrijwilligerswerk. Hè? Fantastisch. Ja. Heel mooi. Werd je de weg? Of moet je per se in kolommen rijden? Nee, buiten de weg wel. Ja, want ik heb... We hebben een route, dus die komt wel goed. We moeten toch met die anderen mee, ja. Ja, waar ze de wagen stonden? Door. Moet ik draaien en alles. Ik ga wel eens draaien, moet ik maar even praten. Oké, ja, rijden we. Ja. Ik snap geen dag wel. hè? Ik had ze nog 3 minuutjes aan de proot. Oh, echt zo lang? Nog wel langer, denk ik. Ik zie ze misschien allemaal weg. Maar dat is toch wat, een privéchauffeur? Ja, weet Ja, ik. echt. Godverdikkie. Ze doen het toch maar allemaal. Het zijn allemaal vrijwilligers die ervoor gevraagd zien. Ook, die zien misschien bij de KBO of zo. Ik bedoel, in Blierik en Venlo is dat niet zo. Dat doen ze niet zoveel voor de mensen als in Horst. Ja, is dat Er zo, hè? is zoveel te doen. Er Ja? is zoveel voor de mensen te doen, ja. Heel veel. Ziet je van de stad of ziet je van de dorp? Nee, ik ben niet van de deur. Ik ben niet van Horst, maar ik woon er wel. Oké. En wat ziet je? Oosterdreumels. Ja, juist. Ik ook een Zeg het maar, Je ja. ziet een dreumel. Ja. Ja. Oh, dus Zeggen ze toch altijd? een Hallo. Oosterdreumel? Hallo. We hebben een heel mooie autorit op dit moment. We hebben lekker koffie en thee gehad. Ja. 87 gasten en we hebben 60 en 75 jaar jubileum van de Zonnebloem. Ja, dat moet je me even uitleggen, want dat kwam net ook ter sprake. Ja. Wie kan ze nou 60 en 75 Nou, dat is, jaar jubileum hebben? Nou, de regio is landelijk is 74 en wij in Hart aan de Maas bestaan 60. Ja, dat vier Dus, hebben gehad. Nee, en we sluiten nog heel mooi af met Ja, een dat mooi klopt diner. met hè? een diner. Ja, dat Ja. klopt. Dat is ook fijn. Maar Heel fijn. Bij de voetbalclub? Nee, bij de Zonnebloem. Of bij de Zonnebloem? Ja, we gaan het net over het Witte Oh Horst. nee, dat is van vandaag. Gaan ze dadelijk naar Horst, naar Witte Horst. naar Wittenhorst. Gaan jullie naar Witte Voor een dan? potje voetballen, hè? Ja, potje voetbal. Maar jij ziet van de Zonnebloem? Ja. Ja. Oké. En moet je een beetje de boel in de gaten houden? Hè? Ze hopen dat alles goed verloopt, zo zou ik het maar Ja. zeggen. Hè? Ja. En toen zei ze, je ziet, ga eens kijken, want ze zitten filmen. Ik zeg, wat dat filmen? Ik zeg, dat hebben ze mij niet gezegd. Ook je kon eigenlijk een stokje ervoor steken. Zo. Dat Wat is er nog één gehad? Maar- Kie? Dat moet niet gepland zijn, dat filmen. Dat moet gewoon lekker onverwacht zien. Want dat is het Onverwacht. leuke ervan, hè? Ja. Maar het is wel heel leuk om... wordt dit uitgezonden trouwens? Dat is wel leuk om te weten. Als door groen lichtvuur komt van de hoogste echelonen van de Zonnebloem. Ja, zeker. Nee, maar wat is er nou mooier dat we heel toevallig bij uitkomen Ja. en dat we kunnen laten zien wat voor goed werk de Zonnebloem doet. Ja. Absoluut. Ja, Absoluut. geweldig gewoon hoor, Absoluut. want wij zitten nu in een transformatie moet ik zeggen, want wij willen van de regio naar meer gemeente gaan, omdat we dan krachtiger op kunnen treden voor onze doelgroep als het gemeentelijk is georganiseerd. Oké, En ook qua vrijwilligers en betrokkenheid. dan heb je de mensen nog beter onder de radar misschien. Ja, dan inderdaad onder de radar en dan zien ze ons en dan komen ze misschien ook eerder naar ons toe, want de vrijwilligers wordt ontzettend aan getrokken overal. Ja. En we hebben ze toch nodig, soms wel 1-op-1 begeleiding. Ja. Dus Ja, zeker. vandaar. Dus Ja. zou het heel Absoluut. fijn zijn, dan hebben we weer het onder de radar gebracht. Dat is ook zo. Nou, we moeten gaan. Ja. Is hij er al? Heel erg bedankt, Is hè? het dit? Ja? We Ja, zullen iedereen. kijken wanneer het zijn ik er nog leuke dingen verteld Zover zien we, Mitch. Nog een minuutje. Nog een minuutje? Nog een minuutje. Nou, dan zullen we een foto maken bij de auto. Oh, dat is wel heel erg leuk. Nou, Ja, maken dat we is een foto. Dan zetten we iedereen... Mevrouw Zonnebloem, wat geeft er mee op de Ja, foto? maar het heel leuk is als je daar ziet de hele rit staan. goed. Nee, deze kan. Ja, we kunnen Mitch nog wel even... Ik kan zich nog even tot een hoog lopen, joh. Ja, Dan kan zich de ganse rit zien staan.
Oh, pas op. Jongen, we komen erop. We komen erop. Ja. De zon, kijk. Want het is Ga ik even weer, maar ga ik te voet? het is een kwestie van aansluiten. Aansluiten, ja. Is toch leuk of niet? Ja, en die van ons die sloeten achteraan, want die zien natuurlijk werd. Ja, moet toch nog eens werken, hè?